Automobilisten rond 400 meter voor de ambulance uit krijgen een signaal op haar autoradio. Zodat ze weten dat ze rond te maatje moeten. En dat is nou vaak een probleem. Automobilisten hebben lang net altijd in de gaten dat er een ambulance aankomt. Auto's zijn tegenwoordig steeds beter geïsoleerd. Dat is niet meer vergelijkbaar met 20 jaar. Ja, en tegelijkertijd, de automobilist heeft het ook al wat drukker gekregen. Mensen zijn toch met van alles bezig. Niet altijd even goed, niet altijd even slim, maar het is een gegeven. En dat betekent gewoon dat onze hulpverleners op de weg moeilijker bij de plaats van bestemming komen. De rouwen maken het al jaren sterk voor de invoering van het systeem dat nou dus losgiet in het noorden. Het gaat in totaal om 80 ambulances, in Friesland binnen dat er 36. De hulpverleners binnen de Bliedmaai. Omdat wij tijdens een proef al zien hadden dat het gewoon werkt. Meestal jaren had daar toch meer tijd om te reageren. En daardoor kunnen wij op een soepele manier tot het verkeer. De invoering van Vlister had lang dwarren om radiosturen scruten wien om uit te dwaan. Benauwd om harkes en adverteerders te verliezen. De drie noordelijke regionale omroepen vinden het haar een maatschappelijke verantwoordelijkheid om het vaartouw te nemen. Het is eigenlijk een stukje service wat wij verliezen, want het gaat om veiligheid van de mensen die op het dik binnen en er komt een ambulance achterom rijden. Dat hebben we wel eens meemaken dat je schrikken. Nou, op deze manier is die schrik lietser, dus dat is veiliger. Misschien is het een beetje koudwatervrees. En het kenmerk daarvan is als anderen laten zien dat het kan, volgen er meer. De verwachting is dat er in Kwatten meer stewards maaidoggen. En ook de politie en de brandwacht. Maar zitten automobilisten er eens wel op te wachten? Ja, het gebeurt namelijk best wel vaak dat het in een spiegel ziet en dat ze er al binnen is, maar verder is het in de gaten naast. Dus ik denk wel dat het goed is dat wanneer het op de radio even bekend maken wordt, dat ze dan even wist wat er gebeurt.